Scheiße! Vollidiot! Oh, daar word ik net gelegen. Ah man, mijn bein doet weh. Ja, eigen schuld. Oh, doe wiekser, doe. Nou, rabbel maar op. Hé, mijn schoen. Doet me niks. Maar jong, wat heb je nou weer gedaan? Oh, ik vrij weinig. En de rotzooi hier daar. Wat valt mij? En dan moet ik eens even gewoon luisteren, ja? Toen ik gewoon naam op de politie GPS huurde, toen wist ik al wel dat er stroom aan de raam Nog zat. overdreven. Nou kreeg ik dat gezeik weer van de burgemeester of van mijn Dan kloot. wordt het dus wat assertief alweer. Godverdomme. En op, daar zit kotsvol met kerosine. Al heel gemaakt, homo. En dan luister er geen maar eens even naar mee, want iedere keer als er diarree hebt in Deurpalet, dan zit je wel in de regio. En nou heb je de burgemeester weer een reden gegeven om onze chef weer een dikke heipool achter in de kont te douwen, homo. Dat had hij al lang geër. Zal ik eens wat zeggen? Ik zie het kotskeuk. Toch geen kerosine. Hier ook niet met een voor een klotskop. En wat wordt dat voor een theater op een A73? Nou, het zit dus zo, hè. Die vetcup die strieken overal de stroom doet en ik kan er al zijn leven achteraan moppen. Wacht ik iemand, man. En jullie door, kom eens hier. Kom eens hier. Als ik jullie word, dan zou ik maar bidden. Bidden tot de heilige maagd Maria. Bidden dat je niet bij mij in de kuur komt. Hé, verrek, wie is dat ook eens weer? Ja, zeg eens gauw. Oh, trouwens, dat is de psycho van Hendricks. Nou weet ik het ineens. Hé, als je vrijkomt, dit dan de groeten aan uw moeder. Oh, yeah. Godverdomme, als ik hoe dan iedere keer tegenkom in de douchemuntje, dan nee, ik hoe Ja, werken. wat zie jij van een inmeetmagneet? Nou, ik ben er gewoon echt aan dat ik gauw vrienden maakt. Zeg, scheid je op met een dinky toy. En gauw. Ondersteboven. Ik zie een ras echte vieze psycho serial killer rapist. Vraag het maar aan die jongen. Die kennen mij. Is goed, zal ik doen. Dus je gelooft mij niet. Dat gaat met navragen aan die jongen. Ik kreeg een kick van mensen ontleden. Heb je dat gelezen? USB-sticks zien in de aanbieding. Gadverdamme, zeg gore vetzak. Hey Frankie! Wat staat? Kaartjes voor een of andere Saturday Night Party. Maar jongens, jullie een stelletje homo's. Dat leer. Dat is alleen maar voor homo's. Boah, ik kom als het kotsen. Hey, ik zie er wel weg van, tot meer.